Ik zie eigenlijk altijd tegen wel liepen van jongens, iedereen handel en wat is goede handel. En ja, dat had me altijd wel heel wat bezig gehouden. Hij is nog maar 28, maar iepen te ene naar de oor bij de zaak in Friesland. Dirk van der Meulen. Elk kind hem van de reclamespotjes waarin hij zijn band zelfs onpriest. Deze jongen uit Kolmerpomp had het veel geen introductie nodig. Op het in. Doe, hup. Hey, doe joh. Kom er maar in. Oh. Ik ben Dirk en ik hou van mijn werk. Welkom, Douwe. Ik ben heel nieuwsgierig hoe Dirk werkelijk in mijn koers zit. Hier ben we thuis, Douwe. Dat is weer eens wat oors. Draait zijn leven alleen maar om Jilvertje en de zaak, of liek het dat maar zo? En blij. Waar is die jongen achter de vlotte beddenverkeerper? En wat maakt het hem zo speciaal? Hij maakt het speciaal dat eigenlijk met een dag hetzelfde is. Als ik bijvoorbeeld mijn wekken we en dan sjurk ik naar hem, dan denk ik van wat zal de jood weer opborrelen in zijn hol. Ik ben Dirk en ik hou van mijn werk. Ik heb echt het gevoel of zit ik op een trein die echt enorm snel rijden gaat de laatste tijd. En terwijl het alles zo snel gaat en je moet zo snel beslissingen nemen. En er komt nou bijvoorbeeld in november komt er weer een winkel bij. En ik was vorige week ik nog bellen een collega uit onze branche en die vroeg dat ik zijn winkel gewoon nemen wil. Nou, dat komt zo vol op jou. Dan ga je soms naar die tijd om over heel wat jeppe dingen uit te denken. Dirk is een toekzakenman die de publiciteit wel weet te vinden. Nee, het is hem te gek om zijn bedrijf naar donderdag te brengen. Liekes Biegelieks een boekpresentatie van Klaas Jongensma vanuit een bed van Dirk. Dus ik wil zeggen, daarmee wil ik het jou graag bij deze aanbieden. Fantastisch. En ik hoop dat de mensen er prachtige nachten terug krijgen. Ja, nou dat is geweldig. Wat vindt u ervan dat hij zichzelf zo profileert in de media? Perfect, dat matza. We leven in de tijd van personality. Zelfs als zo dat irritatie opwekken, dan is een goed element in de marketing dat goed is. Weet ik met Jaap Kingma zat, doet ik. Werkt ik irritatie, goed. Weet ik met Piet Paulusma, werkt ik irritatie, is goed. En waarom is dat goed? Het skeert in de hasses. En er is niks verkeerder en vreselijker in marketing als dat het verdwijnt. Nou, dat vind ik fantastisch. Dat is toch geweldig? Dan lever ik ze daar maar een beetje kwatting. Nou, dat is geweldig. Ze gouden passen voort is, Klaas en Dirk het er nog even over. Verneemt er wel eens dat toch wel eens wat irritatie opwekt of verneemt het helemaal nooit? Nou, ik denk als je het jezelf net zo heel snel bereikt, maar ik denk zeker wel dat zo is. Er zijn natuurlijk echt wel mensen geweest die zeggen van, nou, daar is de mek weg. Ja. Ik denk vaak nog dat meisjes binnen, die me misschien echt hier en daar wel een beetje kennen. Vage bekennen, om het zo maar te zeggen. En dat is juist die weg. Ja, die zal misschien wel zeggen, nou, daar is Dirk ik weg. Dit is mijn hobby. Dit is een Willys. En dit is de eerste Jeep die er mak is. Dit voertuigje is toen ontwikkeld voor de Tweede Wereldoorlog. De Amerikanen die een voertuig nodig wat oorlog eigenlijk oor en trohennen moest kennen. En toen is deze auto ontwikkeld. Zo. Nou, dit houdt ook een stukje ontspanning, hè? Hoe vaak was dit nou? Ja, ik ga wel eens ook jongens thuis komen en in simmertijd natuurlijk en het is mooi waar. Dan start ik hem en dan rol ik hem even uit het hok bij jongens. En dan kijk ik nog wel eens even een blokje om.
Het valt op dat Dirk geen gebrek aan inspiratie had. Ik zit er echt versteld van waar hij al je van zijn ideeën weer te streken. Hey Dirk, Hey, Douwe. wat gaan we doen? Maar grote plannen, joh. Op naar Pieter Wilkes. Ik heb heel lang mij de gedachte om een eigen noemer. Een eigen noemer, een eigen versje, zeg maar, op single uit te brengen. En dan zit je denken van, haha, gaat Dirk dat dan zelf jongen? Maar dat Dirk dus net. Dus daar hebben we Pieter Wilkes voor. En wat gebeurt er met dat noemen dan, met die single? Ja, die single die wil ik al onze klanten een cadeau aan in de winkel. Goeiedag. Goeie. Kom verder. Alles goed? Ja, ja. Mooi. Sleep trodelee, de kist net zonder. Sleep trodelee, en wijs voor wonder. Sleep trodelee, en til meer heer. Sleep trodelee. Hoe kennen wij elkaar? Dirk heeft eens een keer een programma gepresenteerd, net? Hoe weet het ook alweer? De Line met in bed. Goeiedag, welkom bij een nieuwe aflevering van Nachtelijk Sliepen met Dirk. Joert hebben we wel een hele speciale muzikale gast in bed lezen. Niemand minder dan Pieter Wilkes. Pieter, fijn dat je lijst. Ja, ik lees je best. Want wat vind je van Dirk van der Meulen? Ja, ik vind dat hij op een hele spontane, hele sympathieke manier reclame maakt van zijn bedrijf. Ik ben een gevoelsmeis. Hè? En dat ben dus hij, men ben dat ik. En ik doe een hele prutte doe ik op gevoel. Het lijkt erop dat Dirk wel gek is op aandacht. Hoe komt dat, denk je? Ja, misschien had hij dat thuis vroeger, zoals ik zei, in het bedrijf ook misschien een beetje te min kregen. Dat hij dat toch op zo'n manier ook wel weer een beetje opzieken. Ja. Dat zou best kennen. Dat zou best kennen, ja. We altijd druk, we waren altijd together bezig. En toch de band die moesten, die kregen natuurlijk hun gerak wel, maar door de brust wel dat ze net altijd volle aandacht kregen. Hè? Ja, ze kregen wel aandacht, maar minder als andere band, denk ik. Ja. Dat het misschien dat er nou misschien wel wat een inhaalslag is of zo. Nou, dat zou best wel kennen. Ja. Vaak kan je een prudde dingen natuurlijk het karakter hadden met het naam, maar ook wel een prudde dingen weer herleiden naar het gezin. Ja, ik kan het absoluut net als vervelend ervaren net. Sterker nog, ik wie er op zich, wie krijg wel, ik hier toe griezelig naar het centus. Wie je wat meer vrijheid. Hobby's, ja, volle hobby's heb ik verder net. Ik ken nog mensen die wel 4 of 6 hobby's. Dit is dan een hobby van mij. Hè? Als het mooi waar is, kan je eens een keer de dik mee uit. Verder heb ik totaal geen hobby's. Dat is eigenlijk het al met die gewoon in het werk zetten. En dat vind ik prachtig. Dat heb ik verkozen, dat vind ik mooi. En ik hoop je dat nog heel lang te doen. Maar de uitdaging en zien iets te bereiken, dat vind ik prachtig, dat vind ik mooi. Om mij mijn koor iets moois te ontwikkelen. Hè? Het bedrijf uit te bouwen. Daar haal ik gewoon enorm veel voldoening uit. Vind je dat zelfs een tevreden mens? Ja. Daar kijk ik echt volmondig ja op zeggen. Ik ben ontzettend tevreden. Ja, ik ben ontzettend tevreden met mijn leven eigenlijk wel. Ja. Dat is mooi. Ja.